Welkom bij het programma Gewest-Friesland. In dat programma laten wij elke week zien een aantal reportages dat die bij Van het Gewest tot Gewest uitgestuurd waren tussen 1964 en 2003, 2004. Een programma wat op de nationale televisie te zien was. De Friese redacteur wie eigenlijk in die jaren altijd Johan van der Zee. Maar Johan, ik liet je nou net zeggen, wij beginnen even met een reportage die we uitstuurden in het voor de Johan van der Zee's tijdrek. En het is een reportage uit 1966 over Liepen en Liepen, Sjoerd Span. Dit is de boerderij van de heer Span, een Friese boer uit Stiens. Terwijl in de rest van Nederland het zoeken van kievitseieren vanaf de 12e april verboden is, mogen de Friezen tot en met de 19e eieren rapen. Dinsdags jongstleden, de 19e april, kon het dus nog. Op de auto werd de pols meegenomen, want zonder deze polsstok zou het onmogelijk zijn over al die slootjes en sloten te komen die het lage Friese land kent. Over het algemeen gaat de eierzoeker alleen het veld in. Een ervaren kievitseierenzoeker kan aan het gedrag van de vogels zien waar zich het nest ongeveer moet bevinden. Op dit veld vond de heer Span niets, dus dan maar een sloot over. Kijken is belangrijker dan lopen. Voor de kieviet geldt beide. Goed rondkijken naar eventuele belagers en dan voorzichtig van het nest weglopen om zo de zoeker, de vijand dus, van het nest weg te lokken. De kieviet heeft dit keer succes gehad. Het nest is niet gevonden. Hier schrikt de leggende kieviet op en met spoed, doch omzichtig, verlaat ze haar eieren. Ze sluipt door het gras, af en toe op- en omkijkend, maar steeds verder van het wordende broed, in de hoop dat ze haar belager voldoende misleidt. En dan de lucht in, weg van het nest. De ervaren kievitseierenzoeker is moeilijk te misleiden. Een nest met 2 eieren. Voorzichtig worden ze geraapt en naar oud gebruik in de pet gedaan. Wat is nu eigenlijk de zin van dit eierzoeken? Wij vroegen dit aan de heer Span, voorzitter van de 12.000 leden tellende Friese Bond van Vogelbeschermers. Meneer Span, wij treffen u vandaag op deze 19e april in het veld aan om kievitseieren te zoeken. Kunt u ons vertellen wat nu eigenlijk het motief is om deze eieren te gaan zoeken? Tja, wat is nu het motief voor de jager om in het veld te zijn? Wat is nu het motief van de hengelaar om uren bij de vaart te zitten, naar zijn kurkje te kijken? En wat is nou precies het motief van de eierzoeker? Ik geloof dat het toch wel zo is dat de eierzoeker dat hij probeert om de natuur iets te ontfutselen. En dat is ergens een oerinstinct van de mensen dat leeft van jaren her. En dat zit nog in deze mensen, dat zit nog in ons allemaal, de een meer, de ander minder. En het is juist de eierzoeker die dus probeert, hij is begaafd met reden, met verstand, om aan de instinctieve beschermingsdrang van de vogel, om daar de strijd mee aan te binden. Betekent het intensief kievitseieren zoeken geen gevaar voor de stand van de kievieten? Nou, in Friesland geloof ik niet het minst. Het is namelijk zo dat dankzij het eierzoeken wij over een keurkorps van mensen te beschikking krijgen die deskundig zijn op dit gebied. En het is juist deze deskundigheid die we nodig hebben voor de nazorg. Die nazorg die wordt bepaald door een aantal factoren. In de eerste plaats dus de deskundigheid van die mensen. In de tweede plaats de samenwerking met de agrarische beroepsbevolking. En in de derde plaats het enthousiasme van deze mensen. Om dat werk allemaal dus pro deo in hun vrije tijd te doen. Heeft men er geen bezwaar tegen het rijpe groen kievitseieren zoekt? Nou, als ik individueel alleen, als ik in het veld loop, dan heb ik het liefst zo rustig mogelijk, omdat dan de vogels bij de eieren zijn. Is het druk in het veld, dan valt het natuurlijk niet mee. Maar aan de andere kant is het zo dat als deze mensen die dus allemaal in het veld lopen, en ik kan me voorstellen dat een leek zegt, jongen, waar lopen er mensen in het veld?
Maar de praktijk is zo dat deze mensen dus straks allemaal, voor een groot gedeelte tenminste, weer ingeschakeld kunnen worden in de nazorg, omdat juist bij deze mensen de liefde voor de natuur gekweekt wordt. Vanaf morgen is het dus verboden om kievietseieren te zoeken. Wat gaan nu de eierzoekers doen? Nou, dan gaan we beginnen met de zogenaamde nazorg. En die nazorg die bestaat in de eerste plaats uit het aanmerken van de nesten in die percelen die vroeg gemaaid moeten worden. Bijvoorbeeld voor de grasdrogerij of eventueel voor het inkuilen van grasland. En in de tweede plaats het plaatsen van de nestbeschermers voor land dat beweid wordt met vee. Van eierzoeker tot vogelbeschermer. Een Fries voorbeeld dat navolging verdient. Ontzag weer deze reportage uit 1966. Ik zei het weer Faddy Tietrekker, Johan van Zee. Maar daar was hem wel eens jongen een schitterende reportage. Prachtig, Ja. prachtig film. Ja. En die jongens wij filmen bij het Machinecentrum. En dat wie het grote filmbedrijf in Nederland. De speelfilms waren echt door de beste cameramessen van het Machinecentrum draait. En die vonden dat geweldig om mij van gewest tot gewest op paard, want dan hadden ze de tijd om mooie shots te maken. Want je kreeg meer tijd als in de gewone reportages, zeg maar zeggen. Nou, zij filmen ik wel van het journaal. Nou, dan moesten ze heel vlug dingen maken en dan moest het naar heel en dan moest het ontwikkelen worden. En bij u zie je dat, ja, we een dag, vaak 2 dagen, soms 3 dagen voor een onderwerp. Ja. En dan kost het mooi in het begin en dan kost het wel heel rustig doen. Ja, want dus dit moest natuurlijk wel heel rustig, want ze had echt een leep op het nest en die rent voort op een gegeven moment. Nou, dan had ze tien een hullijn oud zitten, want dat kent ik hem. Nee. Maar en een tien op wachten, dat ze 4 weer natuurlijk. Ja. Ik dat letterlijk wel niet, hè? Dat we echt in de schoolhutjes zitten en wachten tot het goed gaat. Ja, dus, mooi. Dan gaan we nou en dan zet ik Johan van der Zee weer even boeten beeld, want we gaan naar 1964, we hebben in december van 1964 gespeeld Nederland het wereldkampioenschap voetbal. En dan is de kwartfinale en dan mag Nederland zien naar Brazilië. Dat is een hele oranje gwarrensteam, want het kampioenschap is in Duitsland, we zitten al mooi dichtbij. Had Friesland daar dan ik wat mee te krijgen? Ja, dit. Weer een kans van Koppel op te schieten. Ja, Lenstra is al in het doel tegengekomen, luisteraars. En na 8 minuten spelen leidt Nederland met 1-0. Dat eerste doelpunt, dat was van Koiko Paul en die zou een schot op doel geven. Dat zou naast gegaan zijn, dat kwam in mijn richting en toen heb ik hem ineens ingeschoten tussen de bek Juskowiak en Herkenraad in. Herkenraad kon hem nou wel achterna vallen, maar niet meer stoppen. Dat tweede doelpunt, dat was een voorzet van Rex. Daar sprong Appel, die sprong tegelijk met die keeper Herkenraad. Herkenraad sloeg de bal precies naar mij toe waar ik stond. En toen heb ik hem met mijn linkerbeen in de verste hoek geschoten. Hoekschop voor Nederland, de tweede naar rust, de 6e van de hele wedstrijd. Terwijl de Duitsers er 3 hebben genomen. Corner is genomen. De keeper is erbij, een schot, een kans. Goal! Waardoor Nederland met 2-0 voor staat. Het was natuurlijk voor onze trainer was het ook buitengewoon prachtig. Want nou ja, die man die is hier dan niet zo lang bij het Nederlands elftal en dat was natuurlijk bijzonder voor hem. We hebben hem ook in de uitzending vanmiddag, ik mag wel zeggen in het beeld zien glunderen. Ja, natuurlijk. Bij het tweede doelpunt vooral, ja. Toen was het wat ja, hij heeft na afloop nog even geschreid ook nog. Maar ja, dat kan ik me voorstellen. Ja. Als er tijdens deze wereldkampioenschappen een wedstrijd West-Duitsland-Nederland zou komen en Nederland zou dat winnen, dan is het niet waarschijnlijk dat de huidige trainer gaat huilen. Voetballen, alweer. We willen in dit programma gaan kijken hoe het met een van de grote voetbalsterren van zo'n 15 jaar geleden gaat. Met Abel Lenstra. Meneer Lenstra, verwacht u een finale West-Duitsland-Nederland? Ik had dus voordat de wereldkampioenschappen begonnen, heb ik dus op kantoor ook een lijstje samengesteld van mensen die dus zo'n beetje goed met voetbal op de hoogte zijn. En de een die zegt dit en de ander dat. Ik voor mij had dus als finale gezegd West-Duitsland dus tegen Brazilië. Maar zoals het nu staat, en we zitten nou zo'n beetje met de tweede voorronde, nou vind ik dat Nederland ook wel recht heeft om in de finale te komen. En zoals het nu staat, hebben we ook de meeste kans om er te komen. Speelt u zelf nog? Ik speel dus zelf niet meer. Alleen met de oud-international spelen we regelmatig wedstrijden. En ik speel nou zo nu en dan wat gastwedstrijden. Vindt u dat leuk? Dat is ontzettend leuk. Ja, dat mag ik wel graag doen.
Abel Enstra is nu 53 jaar. Hij voetbalde 34 keer in het Nederlands elftal en speelde voor Heerenveen als amateur en in zijn laatste voetbaljaren als semi-prof voor Sportclub Enschede en Enschedese Boys. Hij woont nu in Staphorst en werkt in Zwolle op een kantoor. U liep niet zo verschrikkelijk veel, hè? Ik liep alleen dan wanneer ik dus zeker wist dat ik die bal kreeg. Maar als ik zie bijvoorbeeld, als ik dus zag vroeger dat die bal out ging, dan liep ik er niet heen en haal die bal een klein stukje achter die lijn weg. Van dat is verspilde energie, dat hoef je niet te doen. En die mensen die waren er vroeger bij, die zijn er nog bij. Ja. Maar dat moet je eigenlijk een beetje kunnen berekenen. Nou, die bal kan ik niet meer pakken, laat maar gaan. Je moest het hebben van geniale invallen eigenlijk op... Ja, hoofdzakelijk op de medespelers vrij spelen. Dat was wel het sterke punt van mij. Een moment ineens denken van zo kan het. Ja, daar moet hij heen. En dan moet je het hele spel dus overzien kunnen. En dat kon ik dus wel behoorlijk. Moet dat aangeboren zijn eigenlijk? Ja, dat kan een trainer je niet leren. Een trainer die kan je dus wel een bal leren stoppen en een bal behoorlijk afgeven. Dat kan je allemaal leren, maar het overzicht, je hebt overzicht of je hebt het niet. Dat kan je niet leren. U stond soms helemaal verloren ergens op een plekje en dan ineens was er een doelpunt. Ja, maar ja, dat heb ik ook vaker nog gehad. Dan zei men wel eens, ja, hij staat altijd, dan komt de bal toevallig. Maar wanneer er dus een vrije trap of zo over die keeper gaat, of die keeper kan er dan net bij, dan moet je dat kunnen berekenen. Nou, hij kan hem nog zoveel pakken. Dus daar moet hij ongeveer terechtkomen. Daar stond ik dan in de regel ook wel. Het spelen in het Nederlands elftal, wat betekende dat? Nou, ik kwam dus uit Hoge Noorden, uit Friesland. En dat betekende toen voor een Fries heel wat. Ik was dus de eerste Fries ook die het in het Nederlands elftal kwam. En misschien ook wel de laatste, ik weet het niet. Maar ik moest dus spelen altijd met allemaal Hollanders. En dat viel in het begin wel wat tegen. U heeft eigenlijk een beetje pech gehad dat de oorlog ertussen kwam. Ja, 5 jaar oorlog hebben we niet gespeeld met Nederlands elftal. En in 40 bent u begonnen? Ik ben in 38 begonnen. Maar ook in het Nederlands elftal? Nederlands elftal. Ja, ik ben in 34 zo'n beetje met Heerenveen 1 begonnen. Toen was ik dus 14 jaar. Toen ben ik begonnen met Heerenveen 1. En met 16 jaar zat ik in het Noordelijk elftal. En in 18 jaar in het Nederlands elftal. En dat is de toptijd van mij geweest hier. Ik kan me een verhaal, meneer Lensen, herinneren over een wedstrijd tegen Ajax, waar nogal een behoorlijke achterstand was. Sensatie. 5-0 achter, later 5-1 met de rust, dacht ik. En ongeveer kwart voor het afloop, kwartiertje nog, toen maakten wij in dat kwartier nog 6 doelpunten. Maar de meeste mensen, maar er waren al diverse mensen, die waren weg. Die hadden het helemaal niet meer gezien. Ja. En die schrokken er later van dat we nog gewonnen hadden. Er zijn ook mensen die met kapotte hoeden en kapotte kleren hier vandaan gekomen, geloof ik. Dat geloof ik wel, ja. Als ik bij de politie zo hoorde wat voor kledingstukken er allemaal achtergebleven waren, nou, dat was veel hoor. Ja, ze liepen ook door die sloten. Ja, daar kwamen ze hier binnen. Er was geen ruimte meer om via een kaartje een plaats te krijgen, maar ze wouden op het veld wezen en dat was... nou, het leidde soms tot chaotische toestanden, maar ja.
Er is hier een oud vrouwtje bij de ingang geweest, die wil helemaal niet naar het voetballen toe. Nee. Maar die moest met die run mensen moest die mee, die werden mee opgenomen. Waar is uw kaartje? Ja. Ja, ik heb geen kaartje. Nou, wat doe je dan? Ja, ik wil hier ook niet wezen, zei ze. Was het nou een eer om voor Heerenveen te spelen? Wat? In die tijd wel. Een grote eer. Als je me nou. Dat zou ik u vertellen. Een eer. En als dat niet was, dan konden ze in het eerste elftal konden ze niet gebruiken. Dat was, nou, ik zou zeggen, die shirt, dat betekende wat voor de jongens. Dat was niet zomaar een gewoon overhemd, hoor. Dat ze weer zaterdags weer uitdeden in de school. Nee, dat betekende wat. Met name ook omdat het de Friese vlag was? Of? Nee, nou, dat weet ik niet. Misschien wel mee, maar het was de shirt van hun club. En die club die betekende voor hun nou alles. De trainingen enzovoort. Bij abominabel slecht weer, bij sneeuw, bij harde ijsgrond. Ja. Nou, dat ging altijd door en behoorlijk intensief. U heeft wel donderspieces gehouden, geloof ik. Ja, wel eens. Je probeerde van hart tot hart iets kwijt te raken wat je meende dat een club als Heerenveen moest wezen. Je wou het eigenlijk ideeel gesteld een leerschool voor het leven maken, die voetbalclub. En daar probeerde je iets van over te dragen wat je zelf beroerde aan de jongens. Bij de een gelukte dat beter dan bij de ander. Maar op die manier probeerde je steentje bij te dragen. Je kan natuurlijk met mentale begeleiding wel een elftal dat bestaat uit goedwillende voetballers en die er ook wel wat van konden. Daar kan je natuurlijk wel bepaalde prestaties mee leveren. Maar daar bereik je nog niet mee dat je jaren achter elkaar kampioen wordt. Daar moet dan ook wel voor wezen iemand die een beetje meer kan dan de rest. En dat was Abel Enstra. Die stak wat voetbal kunnen betreft met kop en schouders uit boven de anderen. Ik geloof niet dat ik daar iets mee mis zeg. En het was voor ons erg gemakkelijk dat we er één zo'n speler bij hadden. Want het trok altijd één, nou in ieder geval 2 of 3 spelers van de tegenpartij altijd enorm aan. Abe was net een magneet. Als Abe de bal had, dan moest zo nodig de tegenpartij naar Abe toe. Wij kregen daardoor meer ruimte. En bovendien was dit ook een voordeel van het goede voetballen van Abe. Hij kon zelf de domste speler begrijpen. Ik bedoel, van ons dan. En dat was ook erg belangrijk. Het was niet alleen voetballen. Nee, ik heb dus veel meer sporten gedaan. Ik heb veel aan atletiek gedaan. Ik heb aan tennissen gedaan. Ik ben tafeltennissen heb ik nog gedaan. Ik ben aan de dammen geweest. Aan schaken ook een beetje, niet zoveel aan dammen. Dammen kom ik vrij behoorlijk. Nou, schaatsen, niet te vergeten. En overal in uitblinken eigenlijk? Ja, feitelijk wel. Ik heb dus wel in alle sporten goed mee kunnen doen. En waar dat nou van komt, dat weet ik niet. Je moet natuurlijk ook wel een beetje de mentaliteit hebben, te willen winnen waarschijnlijk. Misschien zit dat er wel bij, maar dat was bij mij nooit de hoofdzaak. Ik vond het leuk om te doen. De sport als zodanig die trok mij dus en dan vond ik het leuk om te doen. Maar dan probeerde ik dus van mijzelf uit wel het beste te maken wat er van te maken was. En op welke manier ging dat? Nou ja, studie. Ik maakte dus overal zo'n beetje studie van de tegenpartij met schaatsen. Dan wist ik precies de start, wanneer die wegging en wanneer die dat deed. En met dammen heb ik dus veel van die boekjes gelezen, van die topdammers van vroeger, van Piet Rosenberg. En zo, nou, daar heb ik dus veel van opgestoken. En dan probeerde ik dus dat in de praktijk te doen. Met voetballen ook? Heb ik ook veel studie maken? Of, Nou, nee, niet zoveel. Voetballen heb ik geen studie van gemaakt. Want dat is feitelijk het moment van alles. En dan moet je meteen beslissen alles. En dat hoef je met die andere sporten hoefde je dat niet. En dan kon je rustig de zaak overzien, zoals bij dames ook. Kon je rustig nadenken, hoef je dadelijk niet te zetten. Kan je wel uren over doen. Maar met voetbal moet je alles dadelijk op het moment dat je dus die bal krijgt, moet je weten dus weer waar die bal heen moet. Dus daar kan je geen studie van maken. Je kan alleen studie maken van een hele elftal. Hè? Wat de tegenpartij zo'n beetje voor manier heeft van spelen. De ene speelt zo en ander zo. Dat zie je dan bij die wereldkampioenschappen ook weer. En het is allemaal verschillend. Spijt het u wel eens dat u er nu niet bij bent? Ik bedoel, niet zozeer bij deze wereldkampioenschappen, maar nu in de tijd dat er betaald wordt. Ja.
Ja, natuurlijk wel. Het is je verdient er nou aan. Wij waren vroeger dus top amateurs. Helemaal amateurs, er gebeurde verder niks mee. En nu verdien je veel geld ermee. En dat had ik ook wel meemaken wild, jawel. Je hebt wel aanbiedingen gehad? Ja, ik heb dus wel aanbiedingen gehad, maar daar ben ik dus niet op ingegaan. Dat is een verhaal allemaal dat is te lang om dat overal op uit te wijden. Ja, blanco checks en... Ja, dat mocht ik zelf invullen. Een reportage over Abel Enstra. Hoe koerst nou Abel Enstra? Die koer ik net. Nee? Ik ga hem één keer spelen zien. In Ljout, het heet dan geen Cambuur, VV Leeuwen. Ja. En toen voelde er al heel gauw uit. En we gingen nu zo erop verheugen dat we de Abel spelen zien. Maar dat is dus net slagen. Ik ga hem doen bellen, want nou, die voetbalwedstrijden waren op basis die uitstuurd. En daar kregen wij als troostprijs, want u stiet waar dat verbroekt, 10 minuten op snij. En toen heb ik in de redactievergadering gezegd, het is misschien in deze type wel aardig om eens, hoe gaat het nu met Abel Enstra uit te sturen? Nou, iedereen vond dat, dus Abel Belly, nou kom maar langs. En hij werd in Staphorst. En ik kom daar en het eerste domme wat ik weet niet veel van voetballen. Wat doe je hier daar, zei Abel? En vervolgens zei hij, wat levert dit op? Ik zei, dat levert dit op. Wij betalen net. Oh, hij zei, ja, maar al die andere mensen van oud-internationals, die krijgen altijd geld. Nou, ik zei, mijn baas maar even bellen. En mijn baas bellen en die bellen wij met Bob Spaak, dat is de baas van sport. En die zei, ja, wij betalen die meesten altijd 150 goenen. Nou, ik zei, als je nou 150 goenen, dat is het best. En toen hadden we bij hem thuis filmen, toen hadden we in Blaricum een wedstrijd van de oud-internationals filmen. Ja. En we hadden in Heerenveen op het Hendrik Suusman en Danny Jongman en zo. Ja. En toen werd het uitgestuurd en hij werkte toen nog bij... bij Heineken. Heineken in Zwolle. En ik reed toen nog in die periode wel eens over Zwolle naar Hilversum. En daar kreeg een poetsje en daar zit 150 goen in. En toen ben ik naar een tank in. Hij ging een heel zuurig bureautje, daar zit erachter. En ik jou die envelop. Ik zei, nou, hier is het geld. Hij maakte het typen, zet er even in. En toen zei hij, het was een mooie reportage. Ja. Had je hem zei, lichtelijk eigenwijs over zijn eigen prestaties. Hè? Ja, hij vond dat het alleen wel goed koer. Ja, heel goed. En we in voorwaarde, we mochten net over Cruijff praten. Oké, net geen vergelijking met je. Nee, en hij vond Cruijff eigenlijk net zo goede voetballer. Nee. En dat ieder een keer zijn en toen ieder heel Amsterdam aan de telefoon hadden. En dat wordt er net weg. Okay. Dus, dat prachtig om te schijnen. Want je fjouwerstandig wie die reportage, er meer reportages van gewest tot gewest. En dan doen we in het programma Gewest Friesland, omdat er takkenwieken weer is.